Succes! De parking stek boven Bacardi. Hold even pakken, maar ik niks van die Barbies. Ik ben op papier, ik volg maar geen Marley. Doet niks, maar je stelt biggie met de barkie. 3 is beter, ik doe ze alle 3. Alle boutje 1 komen, brada, laat je zakken zien. Ik ben vrij, je kan me heel achter zien. Je onderneemt die actie niet. Skeer, daarom lach ik niet. Is goed, want je bent mijn vader niet. Lijp, ik wil je vaker, zie je nu alle dagen niet. Ik kan niet praten, daarom praat ik niet. Hou mijn kleine aan de lijn, die best aan de riem. En het gaat best, je ziet het aan de riem. Hier willen eurostekers, branden aandacht niet. Roekeloos bezig als je me maandag ziet. Hoed in, daarna de aard aan de kant in. Als je zegt, hé, jullie zijn irritant, man. Jullie ruïneren, man.